Sommige mensen vinden dat het uitgaansleven wat bruisender mag. Ja. Jullie zijn kritisch in het horecabeleid. Ja, nou, vooral tegen die partijen die de afgelopen jaren steeds doen alsof Den Haag een soort slaapstad is en pas bruisend wordt als de openingstijden iets ruimer worden en de geluidsnormen niet meer gehandhaafd. Dat is natuurlijk een illusie. Want op dit moment is het zo dat in bepaalde delen van de stad, bijvoorbeeld op het plein, zijn er geen sluitingstijden. De horeca mag onbeperkt open. Maar er is geen één tent aan het plein onbeperkt open. Nee, omdat mensen niet naar het plein willen. Nou ja, maar er zijn nog meer plekken in de stad waar dat nu is. En het is dus echt een illusie om te denken van, oh, we laten de normen los. En we laten de sluitingstijden los. Dan wordt Den Haag wel een bruisende stad. Ik vind het heel belangrijk dat wat in die hele discussie ondersneeuwt, dat de bewoners, die hier ook al, ik weet niet hoe lang wonen in het centrum. Tuurlijk, die weten dat ze op een rumoerige plek wonen. Die weten dat ze niet in een idyllisch dorpje in de Achterhoek wonen. Maar alsjeblieft, laten we wel een beetje rekening met ze houden. En die belangenafweging tussen horeca en een bruisende stad en die bewoners en hun woongenot, dat we dat goed in evenwicht houden. En als je kijkt naar hoe de verschillende partijen, Groep de Mos, D66, de Haagse Stadspartij vooral, de afgelopen jaren daarin met de belangen van bewoners zijn omgegaan in dit deel van de stad. Dat vind ik echt ongekend en niet verantwoord. En daarom inderdaad heb je mij de afgelopen tijd vooral horen pleiten voor de belangen van bewoners in dit gebied. In de hoop nog een beetje het evenwicht in die discussie te bewaren. Maar die gezinnen van jou, die luisteren de hele dag K3 liedjes. Daar kan ik ook over klagen. Ja, ik heb de afgelopen jaren heel veel klachten van bewoners gehad over geluidsoverlast vanuit strandtenten en hier in het centrum. Maar over K3 niet? Maar over K3 niet. En of je het mooi vindt of niet, dat is natuurlijk een andere discussie.